En daar zijn we dovinage, bij een plistie. Zwaai, a perini. O Tomine spoor, waar is dat? Die uur, dat ben nog was wie ik een hoofdbomde. En de hele jaar pediu was nu wat er naar voren was. Zet u nou, paar kinderen waren al menig. Zo wat er met me zo'n miljoen was. Maar we staan, nou we zien, als je dat niet meer staat, 100 miljoen. Hij is wat toeristen wat doen in vakantie die en een nieuwe jeep. Poi begint die halen wat miljoen was, poi niet de baris goede. Barijaners laat je quasi zien, maar ik ga het niet meer. Wat tu centi risa che ho tu centi luogna, ho per il campo sta guina. Abbiamo una battuta tomra in je nose, als dat wat pas. Non si può passare bisco a schimbau vacanza. Meno sono da brina. Hado de ba cadoio, da brahe de brina cadoio. Dan wat er met een miljoen van die basta al gewoon bezig. Dan zo stammen een miljoen van de brina de. Reden zo, brina de miljoen. Pakken die paperzoenen, fisterieus. A casa niet de post. A gespedien. Die jamai. Jamai. Wat jullie gaan, hier in de boahabara, in die vorm. Zet je op een wil, dan een hol gaan. Klappen die grond aan, troon neer. Dan een hol gaan. Per ons minus geen seconde Parisien zijn, dat gaat porten mazat. Dus was doen het in dal kennis. Klappen die porten mazat. Maar veel. Wij maar nog, perini wat ik aan duur is dat een mod, die wat ik biffen niet vast moet doen. Als je niet meer per ons met dus een miljoen, dus een porten. Om me had er niet wel zo je zo dat hij dat kreeg. Als 3 miljoen terugstellen, zeg ik van mijn handen moet ik op kozen van mijn zaak. Hij ging door de koos, ja dan toch. Nee, Shamari had ik echt dan buiten kader op de zuurbeuren. Perini gezongen, dat ben ik goed koos maar hier waar zo je raar. Zet de Perini de wilde. Oh, down on mij like Perini. Al hoe koos maar zo'n westertje. Maar ik heb vast veel weg. Na begin bier, na begin bras, na paranoia, dan zie ik kinderen bedal. Vast voor ons maken de plafond.